Terwijl ons aanhou praat oor hoe modemodelle vrouwen deur sociale media geïnspireer en gemotiveer het, is daar ander maniere waarop modelle vrouwen deur sociale media bemagtig, behalwe kleren en mode. Vrouwen word aangemoedig om vrouwelijke modelle van hul ouderdom, grootte en lengte met zelfvertrouwen op sociale media te zien vertoon. Oor die jare was sociale media niet net voordelig voor communicatie nie, maar het ook een platform gebied waar mensen geïnspireerd word op gebieden rakende mode. Ons was allemaal al voorheen daar, voor die speel staan en wonder of die uitrusting wat ons gekies het ons beste eigenskappe uitlig. Op daardie oomblik gaan dit niet net oor materiaal of pasvorm nie, dit gaan oor hoe dit ons laat voel. Die uitrustings wat ons kies, bepaal die toon vir die dag wat voorlee. Die perfecte uitrusting gee ons die zelfvertrouwen om bij die deur uit te stap, gereed om te besit wat ook al volgende kom. Wanneer kleren ooreenstem met jou persoonlijkheid, lichaam en gemoedstoestand, word dit een dagelijkse instrument om jou voorkomst in die hele gemoedstoestand te transformeren. Kleren is veel meer als net materiaal. Voor baie vrouwen dient dit als een emotionele versterker. Persoonlijke mode is een manier om kracht te projecteren. Voor ander gaan dit daaroor om gemakkelijk in hul eie vel te voel. Als je weet hoe om dingen te kies wat bij jou persoonlijkheid, jou lichaamsoort pas, is dit wat dit opwindend maak. Mode hoeft niet een enkele formule te volgen nie. Dit moet een persoonlijke een wees wat je skep. Moenie dat die kleren je dra nie. Je dra die kleren. Mode is die manier waarop ons kies om onszelf voor te stellen. Die manier waarop ons deur mense waargeneem wil word. Ons kleren wordt geassocieerd met onze identiteit, die manier waarop ons onszelf aan ander wys. Mode beïnvloed zelfbeeld omdat dit bepaal of je zelfverzekerd of zelfbemachtig voel. Als je mode op die rechte manier wil gebruiken, kan dit jou zelfbeeld verhoog. Dit is belangrijk voor mensen om te dragen wat hulle mooi zal laat voel en wat hulle sal motiveer om een prachtige dag te hee.